Goedemorgen allemaal. Het is vandaag vrijdag 11 mei en eigenlijk zou ik de dag anders willen starten dan goedemorgen. Want het is vandaag de laatste dag in Florida. Vanavond vertrekken we weer naar huis. We vliegen pas om 9:30 s'avonds vanaf Miami en het is echt 10 minuten rijden. Met het huidige verkeer is het wel iets langer, maar we zitten in ieder geval heel erg dicht bij de luchthaven. Waardoor we de hele dag nog lekker kunnen genieten van Florida. Het is nu 7:30 en we staan voor de Burger King voor ons laatste ontbijt. De gezelligste Burger King van Miami. Het zit namelijk vol met zwervers, maar er is geen betere optie. Nee, er is wel een betere optie, maar dat is verder rijden. Het laatste ontbijtje, de pancakes liggen hier voor me. En hier natuurlijk de French toast, een chaudransje en Fabian heeft nog een koffie en verder heeft hij hetzelfde. En dan gaan we nu voor de laatste keer richting Miami Beach. Het is best wel rustig nog op het strand.
is heel erg vroeg namelijk, dus heel veel mensen zullen nog in een bedje liggen. Het water is ook een stuk relaxter dan gisteren. Gisteren waren er hele hoge golven, was ook een gele vlag. Maar het is nu echt wat kalmer op het water. Dus we kunnen zo meteen lekker snorkelen. Enige nadeel is dat er nog steeds van het zeewier ligt, maar daar is niks aan te doen. Het is wel een stukje minder, dat komt omdat de windrichting anders staat. Dus er zal, als je iets verder gaat zwemmen, wel iets minder last van hebben. Maar ik ben benieuwd of we nu iets meer onder water gaan zien. En Fab is alvast een beetje aan het afkoelen. En nog even aan het genieten van zijn laatste moment in Miami. Hij zei net dat hij vissen zag zwemmen, hele grote. Hopen we dat ze straks ook nog zien als we aan het snorkelen zijn. Met Miami Beach erop achter me, Fabia naast me. Ja. En het was de laatste duik. Natuurlijk eventjes onze parkeerticket betalen. We hebben 3,5 uur gestaan. Dat zou normaal $4 zijn. En nu is het $8, maar alsnog goedkoop. Dat is het duurste ooit hier. Ja. En daar is ons schatje weer. We moeten hem bijna inleveren. Maar voor nu mogen we er nog heel eventjes in rijden.